Dol en Dronken die heeft me heel veel lol opgeleverd, maar wij gaan nergens meer heen. Die gaat nog veel harder. Ik denk dat ik Viva Hollandia Never nooit meer ga overtreffen. 3 keer op 1 is al uniek. Laat staan dat je het nog een keer moet gaan overtreffen met een ander liedje. Maar ja, maar het is een heerlijke plaat. Wij gaan nergens meer heen. Dus ik ben er heel blij mee. De mouw waar ik hem uitgeschud heb, dat waren een aantal mouwen. We hebben een schrijversessie gehad met heel veel componisten, tekstschrijvers. En met 4 jongens zijn we op een gegeven moment deze plaat gaan schrijven. En daar is dit resultaat uitgekomen. Wij gaan nergens meer heen. Ja, ik heb wel een manscave, ja. En toen jullie mijn manscave bekeken hadden, toen was hij nog in aanbouw. Inmiddels is hij klaar en het is nu echt een manscave. Ik ben er heel blij mee. Maar nogmaals, ik vond die special echt gek die jullie gemaakt hadden. En toen ik het resultaat zag, was ik echt verbaasd. Ik vond het echt te gek. Nou ja, hoeveel uur breng ik in die manscave door? In principe alleen met vergaderingen, met besprekingen, met ideeën voor liedjes. Ik zit heel veel daar demo's in te zingen. Het zit 5 minuten bij mijn huis vandaan. Dus zie het maar als mijn kantoorruimte. En daar ga ik wel elke dag naartoe.